Zo reden we om uit om wat blauwe diesel in de bus te smeten. Ik wist eigenlijk niet eens dat het bestier. Reden diesel ken ik wel, maar dat smit ze meestal in tractors. Het is een trekker en ik net tractor, dan ook in normaal! Geweldig. Leuk dat Jos naar een nieuwe vlog en ik ga heel goed nice, want deze vlog werd namelijk sponsord. En wel toch? Mooi man. Niels Garage inderdaad. En Niels Garage dat is een website over auto's, motoren. I'm not standing on the sea. Alles op wielen. Dus ga daarheen naar onze sponsor. En als het goed is, ging binnenkort ook even wat leuks met Niels doen. Dus hou zijn site in de gaten en vanzelfs ik deze vloggen. Geweldig. Blauwe, fossielvrije diesel. Het was. Ik kan helaas net zien dat het mooi blauw is. Dus het is wel wat duurder dan gewoon een diesel, maar ja, daar zit wel zien hoe dat het fossielvrij riest. Eigenlijk is verbaasd, dus gewoon afval. Even zien dat het ding nog staat er wel. Er zit nou dus helemaal vol blauwe diesel. Voor mij riet het als een trein. Ja, deze man die had de hel in de beul, gewoon tegenwoordig net wij. Geweldig. Nou, doe even, hoi. Hoi. En die crew is nou blauwe diesel, joh. Wat jij dat? Die blauwe, rauwe blauwe dieselpower. Nee, dat zie ik is 12 keer 6 €12. 12 euro duur eruit voor een tank diesel. Heren, Van goedemorgen. Ah, er flink gas en dan een zwarte rookplom erin. Alles wachten door hier. Ik stilstaan op autoweg. Dit is Annemarie, dit is de vriendin van Bart. Hoi. Ruikt hij ook naar frituurvet? Nee, als het goed is zou die gewoon helemaal naar bloemetjes moeten ruiken. Rustig even. Ja, Wat is dit? Je gaat erin meer, joh. Ik had een zwarte stook al in. Hey, waar rijdt u op? Groengas. Groengas. Is het anders dan gewoon gas? LPG is benzinegas en groengas is biogas uit mestvergisters en dergelijke. Oh, ja. Daar rijdt u altijd dan op of is het alleen vandaag? Nee hoor, ik rijd er normaal altijd mee. Ik had altijd een LPG-wagen, maar ja, dat was niet meer te krijgen. Een goeie, dus dan maar op groengas. Ja, waarom ook niet? Ja. Nou, dat is al helemaal in één keer. Ja, het moest heel snel niet Ja, ik eens. zie de drone hier Ja. naar boeten en ik moest in één keer knallen. Draven. Maar goed, wat we dus wel aanvregen is, van als dat blauwe diesel nou zo fantastisch is en du kerst het gewoon in elke diesel nou al doen, waarom is er dan net meer blauwe diesel? Waarom kennen we dat nog net? Maar waarom kennen we dat nog net eens? Ja, dat vond ik een heel vaag. Ik kan er nooit van ja. Ik denk dat de oliemafia erachter zit. De OPEC-landen die gaan een hele sterke lobby. Gaan worden hun duistere Illuminati-figuren deel zetten. Die, iedereen die ik maar een orenbrand bedenkt, die lezen uit schot niet om. Geweldig. Nou, wow. Het is eigenlijk dit heel net. Het is gewoon een heel dreig riedijst op een waardbij. Ik kan er niet staan bij Justin Meering. Die ken ik nog vanuit mijn tijd dat ik in Veenwouden ben. Hè? Maar waar zitten we nou in? Nou, dit is een Seat, hè? Seat Leon. Een Seat Leon. TGI. Niet GTI, maar TGI. Ja. Total Green Injection. Genau. Je bent van Orange Gas. Jullie maken dus soort biogas. Maar ik heb begrepen, dan kak ik in de wc. En dan komt het vervolgens in de riool. En vanuit de riool dan komt dan gas? Of zeg ik het nou heel... Ja, dat is heel plastisch gezegd. Je rijdt op je eigen scheid. Ja? Dat zeg ik niet ook. Ja. En waarom rij je erop? Waarom doe je dat? Kun je gewoon benzine rijden, toch? Of niet? Ja, dat is fossiel, hè? Ja. Dat is niet goed meer. Nee, we moeten iets doen aan het broeikaseffect. Via een middel moeten we zorgen dat de CO2-uitstoot omlaag gaat. En dit is een middel.
Deze persoon had misschien net helemaal begrepen wat de bedoeling was. Nou, waar we daar. Wat zal is er maar, joh? Het hoogtepunt komt straks, het viaduct. Oh, daar stippen de meesten op heen. Wereldmeester, de stil om maar 80. Maar hoe duurzaam is zo'n bus, joh? Nou, maar ja. Jullie rijden op blauwe diesel? Dat dacht ik al. Ja. Hoi. Ik denk dat we nou weer op in je baan moeten, want Bouke de Heelstra is hier ik. Hey Bouke! Bouke! Ja, Bouke, hey! Ah, gaan we hier. Ah, goeie. Mag ik jullie opstappen? Ja. Hoe lang rijden jullie al fossielvrij? Sinds vanochtend, denk ik. Nog even wachten. Oh, sorry. Hoe duurzaam zijn jullie? Wij rijden vandaag op blauwe diesel. Op blauwe diesel? Ja, dus dat schijnt echt fantastisch duurzaam te zijn. En hoe lang doe je dat dan? Alleen voor vandaag of normaal ook? Nou, het is eigenlijk een soort test om te kijken ook of deze auto erop kan rijden. Maar dat schijnt allemaal goed te gaan. Dus hebben we vanochtend volgetankt voor de eerste keer. Ja. En was het heel duur? Nou, wat is duur, hè? Ja, het is allemaal voor het milieu, voor het goede doel, zeg maar. Dus, Kijk, ja. dus misschien voortaan altijd op blauwe diesel. Wie weet, ja. Succes! Dankjewel. Geweldig. Is hier een beetje gezellig hier, hé? Ja? Jongen, ik even lekker duurzaam op het paard? Ja, kan ik al. Koffie, je hebt gered, jongen. Je hebt gered. Hoi. Ja, hallo. Ja, joehoe. Nou, dat is het einde van de LV-getocht. Ja, die blauwe diesel, daar uit tieven en dan weer smarig lieden, jong. Ik pomp het eraan vond Ja, pomp het eraan Ik pomp het zat een sleerding. Vond je nou een leuk filmpje er dan toe? Hey, was meer zien abonneer dan op de Frieske Vlogger. Was meer zien van Annemarie, dan was de Brijsier van Bart. Ja, dat was de Brijsier van Bart. Geweldig.